We staan hier aan het Ledeltheater in Oostburg. Vanavond is de dansvoorstelling van Anita Bekers. Ik ben Amber en ik ga een paar mensen wat vragen stellen. En hoe is de voorstelling verlopen? Ja, goed. Het ging eigenlijk naar verwachting wel. En iedereen had er heel veel zin in. En dus we konden eigenlijk niet wachten om te starten vandaag. En waar gaat de voorstelling over? De voorstelling heet Natuurlijk en die gaat over het milieu, dus moeder natuur. En wat wij mensen met de natuur aan het doen zijn op dit moment. En of dat zo door moet gaan, dat is eigenlijk wel de vraag. En hoe uit u dat in het stuk? Er zijn verschillende dansen. Het is een heel verhaallijn. Het begint met een grote film en op het grote doek. En het gaat over onder andere wat nu in het journaal is plastic soep. Het hele plastic afval wat in de oceaan naar één punt komt. Dus wat vinden jullie het allerleukste aan dansen? Dat je samen danst in een groep. Ik vind het ook dat je samen danst in een groep en dat je meer dingen leert. En ik vind het leuk dat sommige vriendinnen van mij uit de klas dansen dan ook erop zitten. Zijn jullie zenuwachtig? Ja, een beetje. Ja, eerste keer wel, alleen nu ben ik het gewend, dus nu zit ik er wel rustig voor. Nou, heel veel succes nog. Dankjewel. Dank u wel. Nou, het gaat over de wereld, over de 4 elementen en moeder natuur. We gaan alles laten zien, dus ook de kleine dingetjes, bijvoorbeeld de plastic soep en al zulke dingen.
avontuur begon toen je in 1992 afstudeerde aan de hogeschool. Je ging lesgeven in Brabant, ging lesgeven in Zeeland en gelukkig kwam het al heel snel bij ons in West-Vlaanderen terecht. Je hebt altijd met een enorme passie voor dansen voor ons klaargestaan. En je geeft nooit op. Je hebt dan ook alles gedaan om je dromen te bereiken. En daarom vonden wij het tijd, dames en heren, om iets terug te doen. Dan wil ik zeggen dat ik dit echt super leuk vind. Tijdens de lessen moeten we altijd hard werken en wat ik al zei, dat is niet altijd even leuk, maar dat leidt wel tot een heel mooi resultaat. En wat de meisjes al zeggen van hard werken, dat is eigenlijk wel goed als je dat leert, want dat heb je later ook nodig. En ons thema heeft dat ook nodig, hard werken. Maar dit is wel heel super en de dans vond ik echt geweldig. Wat een mooi cadeau. Heel erg bedankt. Gaan we afsluiten met een feestje? Ja, we weten ons feestje, hè? Het feestje Milo. Boom, boom, akka, lakka, lakka, boom.